Ik ben Adi Korevaar en ik ben getrouwd met Mary. We hebben samen 4 kinderen, waarvan Janari eigenlijk onze opvolger is. Ik ben Jan-Marie Korevaar. Ik ben getrouwd met Janneke. Samen hebben we 3 kindjes. En samen met mijn vader en mijn moeder hebben we hier een melkveebedrijf in Goudriaan. We melken 120 koeien op 70 hectare grond. En daarmee zijn we een grondgebonden melkveebedrijf. We willen dat de koe haar natuurlijke gedrag zoveel als mogelijk kan uiten. Dus de koe kan altijd naar buiten wanneer ze dat wil in de zomerperiode. En we vinden het ook belangrijk dat we in samenhang met de natuur boeren. Dus we doen bijvoorbeeld ook aan weidevogelbeheer, aan slootkantenbeheer. En op de achtergrond zie je zelfs een paar koeien die op een extensief stuk land worden beweid. Wat voor robotmelken voor ons, voor mij persoonlijk oplevert, dat was best even een beetje een spannende. Van past dat wel echt bij ons? Er werd wel eens gezegd tegen mij van, ken jij dat wel? Ik moet zeggen, dat is ons eigenlijk prima gelukt. Maar op dat moment was het voor ons nog onzeker. En ik had er eigenlijk maar één antwoord op van, ik weet niet of dat ik het kan, maar ik heb er wel vertrouwen in. En dat heeft de basis wel geweest van dat wij overgeschakeld zijn van traditioneel melken naar robotmelken. Dat is ons prima verlopen en bevalt uitstekend en dat geeft rust. Het fysieke melken, dat geeft ook alweer heel veel ruimte in andere taken binnen het bedrijf en zeker binnen onze visie van hoe dat wij met het bedrijf verder willen. Robotisering heeft ons opgeleverd dat we vrijheid hebben. En dat is denk ik iets wat we hebben nagestreefd. Vrijheid om te kunnen doen wat we willen doen. Ik wilde naast de boerderij ook graag nog mijzelf ontwikkelen in een baan buiten het bedrijf. Het boerenbedrijf vind ik echt geweldig, daar gaat het ook helemaal niet om. Maar robotisering heeft mij gebracht dat dat mogelijk is. En dat mijn vader ook plezier heeft en plezier houdt in het boerenwerk, zonder dat het fysiek te zwaar wordt. Dus het heeft ons vrijheid gebracht en zeker in het weekend tijd om met elkaar door te brengen. En dat is voor ons wel echt geweldig geweest aan robotisering. Wij hebben voor Lely gekozen voor het vrije koeverkeer. Wat alleen bij Lely toegepast wordt. Ja, en ook in onze afweging hebben we dat gezien. Hè? Zo van, ook in andere stallen gingen we wel kijken. En dan heb je een woud aan hekken en hekjes. Nou, dat wilden wij niet. Nee, dat wilden we gewoon niet. We wilden dat ook voor de koeien niet. Een ander punt was ook het management systeem. Het is heel intuïtief, het is logisch en het lijkt wel alsof het door boeren is gemaakt. Want elke boer, of in ieder geval mijn vader en ik, weten onze weg daarin ook te vinden. Dus je kunt er ook gewoon goed mee omgaan. De samenwerking tussen de boer en zeker ons en de Lely, dat loopt perfect. De aankoop, hetgeen wat er gekocht is. Maar ook de service die we zeker achteraf ervaren, dat is een groot compliment naar Lely toe. Maar daar hebben wij ons voordeel van. Als er een keer een storing is, dan hebben wij nou nooit gehad dat we ook buiten kantooruren niet binnen de 5 minuten teruggebeld zijn. En dat geeft vertrouwen, maar dat geeft ook continuïteit aan het melksysteem.